Dwight Warsody-Kromme en Robbie Holband zijn vandaag voorgesteld als de nieuwe directeuren van respectievelijk de directoraten Cultuur en Beroepsonderwijs van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Enkele weken geleden werd bekend dat directeur Roseline Daan plaats moest maken voor een nieuw directielid. Op de persconferentie vanmiddag gaf Warsody-Kromme uitleg over zijn kennis met betrekking tot kunst en cultuur. So, ik heb een bachelor degree in ICT. Business en ICT. Ik heb daarnaast, ik ben nu momenteel bezig met mijn masters. Ik heb jaren geleden een beurs gehad om naar Indonesië te gaan om kunst en cultuur te studeren. Daarnaast heb ik een driejarig project mogen meedoen aan een driejarig project tussen Nederland en Suriname. Het heet Theater on the Move, waar ik mijn theaterverhalen of kunstvocabulaire mag kan vergroten. Daarna ben ik ook voorzitter geweest van de Vereniging Herdenking Javaanse Immigratie. Ook voorzitter geweest van de Fintech Silat Federatie. En ik heb dan ook vele theaterproducties gedaan. En that's it. Van Holband is bekend dat hij in de afgelopen jaren leiding heeft gegeven aan het PTC en nu de kaar zal trekken van het beroepsonderwijs. Minister Henry Ory ging in op andere ontwikkelingen die met zijn ministerie te maken hebben. Zo zijn de huurprijzen van de studentenhuisvesting op de universiteitscampus aangepast, zegt Ory. Er is een issue geweest over de prijs van de huur. We hebben dat doorgepraat met de mensen. We hebben nu een compromis bereikt dat we een tussenoplossing gaan brengen. Waar de prijzen vroeger waren 400 en 600, hebben wij nu een tussenoplossing dat we gaan voor de twee kamers naar SRD 1000 en voor vier kamers naar SRD 600. Maar de kostprijs ligt wat hoger, respectievelijk dus 1750 en 29. In samenwerking met de VP hebben wij gezegd van we gaan een stukje ondersteuning geven voor de komende 6 maanden. En tegelijk werkt dit ministerie aan een voorstel vanuit een stukje tegemoetkomen in de studiekosten. Het heeft te maken met het social programma van de regering waar geld voor is uitgetrokken. En we hopen binnen nu en een paar maanden dat echt rond. Het vraagt even wat organisatie met de NOB. Die details gaan we de komende weken helemaal uitwerken. Verder is er een nieuw bestuur ingesteld op de studentencampus, die onder andere zal werken aan nieuwe gedragsregels. De rest van het gebouw, dat nog open staat, zal binnen de komende 13 maanden worden aangepast met middelen vanuit het ministerie van Financiën, zodat het aantal beschikbare kamers kan worden uitgebreid. De vraag voor studentenwoningen is groot, zegt Ory.